De helft goed gespeeld. Was je ook tevreden over de eerste helft? Nee. Het leek allemaal wel aardig. De combinatie stond iets voorbij het middenveld, maar we kwamen te weinig bij de goal. Had natuurlijk ook te maken dat, moet ik eerlijkheidshalve zeggen, dat Heracles defensief goed stond. Onze backs kregen niet de ruimte die we normaal wel krijgen met de overlaps. Zij zetten dat dicht, dus dat betekent dat ze met 6 man gaat verdedigen. Dus we hebben geprobeerd de tweede helft dat iets anders de backs niet te laten komen en meer de druk te zetten vanuit het middenveld. Ja, toen kregen we ook veel meer ruimte. En dat liep goed. Ja, met name 10 minuten na rust doen jullie goede zaken. Heb je bepaalde dingen echt in de rust aangegeven? We hebben dat in de rust wel aangegeven, ja, dat we het iets anders wilden hebben. Ja. Ja. Wat opvalt bij beide tegendoelpunten uit een hoekschop dat jullie niet goed staan? Met name die eerste goal, wat gaat daar mis? Ja, daar zijn goede afspraken over gemaakt. En dan staat er nog één of twee te slapen. Al zeiden ze dat er een blok aan vooraf ging, waardoor hij niet naar die man toe kon lopen. Maar dan was de tweede goal van Heracles was hetzelfde. Staat ook helemaal vrij. Ja, jullie laten ook de palen onbezet. In de eerste helft zie je aan de andere kant dat Heracles wel een bal van de doellijn had. Doe je dat bewust? Nou, wij kijken altijd wat de keeper wil. De keeper is bepalend of 10 mensen bij de paal. Maar we hebben 10 man voor de goal staan. Dus dan moeten we wel genoeg zijn om dat duel te winnen. En of je dan bij de paal staat of niet, dat bepaalt de keeper. Uiteindelijk trekken jullie hem wel weer over de streep. 9 wedstrijden gespeeld, 23 punten. Nu zelfs op de 3e plaats. Het gaat crescendo. Nee, ik was vooral blij op de manier zoals we de tweede helft gespeeld hebben. Toen ging het in één keer lopen. Met één keer raken, de kans creëren. Het wordt 3-2, maar we hadden ook nog wat kansjes om verder uit te lopen. Dus daar ben ik wel blij mee. Hoe is het met Louis Sinisterra, die uitviel? Nee, hij zit in de bus, dus dat ging geloof ik wel weer de goede kant op. Oké, tot slot. Maandag verwacht je Bosniek. Moet je ook niet nog op zoek naar een middenvelder? Vandaag zien we geen enkele middenvelder op de bank. Tapia die is er dinsdag of woensdag weer bij. En we zijn nog steeds op zoek naar een middenvelder.